grenslijn. Je angst om mij te kwetsen groeide met de dag, maar dat had je allang gedaan en ik had je vergeven. Ik zag dat dat geen opzet was, daarom ben ik gebleven. Ik sprak oprecht, al had het thema een nerveuze lach. Je vroeg me wat je dan moest doen om herhaling te voorkomen. Ik heb begrip voor komen en gaan, maar doe de deur achter je dicht. Abrupte vlucht na intimiteit is een klap in het gezicht. Laat zachtjes los wanneer ik geen deel uitmaak van je dromen. In hetzelfde gesprek zinspeelde je op een spoedig wederzien. Meteen daarna kwam het gevoel dat mijn hart werd vermalen. Dat je toch maar wegbleef, is je goed recht, maar waarom zweeg je in alle talen? Dat is het enige deel van mijn pijn dat ik nergens aan heb verdiend. Nu heb ik sterk de indruk, al wil jij het misschien niet horen. Jouw astrale lichaam is in de kerk geboren.